Aruba een langjarige herfinanciering hebben getekend tegen een hoog rentepercentage. En dat heeft er alles mee te maken dat wij nog niet, zeg ik dan, met elkaar overeenstemming hebben gekregen over een Rijkswet. Er ligt overigens al een tijdje een Rijkswet voor, die door de beide regeringen aan onze beide parlementen is aangeboden. Maar daar is nog geen overeenstemming over. En dat betekent dat er dus nog niet een Rijkswet, de Rijkswet voor financieel toezicht nog niet is. Dat er nog geen toezicht is dat niet ook eenzijdig kan worden gewijzigd. Dat levert een extra risico voor Nederland op. En daarom geldt voor Aruba een rentepercentage van 6,9%. Bij Curaçao geldt ook dat wij een afspraak hebben gemaakt voor de herfinanciering. Wat daar aan de orde is natuurlijk dat nog vorige week toen ik op het eiland was, er een nieuw idee is ontstaan bij de regering voor het redden van NIA, of beter gezegd, het zorgen dat de pensioengerechtigden hun geld zouden kunnen behouden. In plaats van een doorstartvariant waar we in de maanden daarvoor aan hebben gewerkt, heeft Curaçao ervoor gekozen om in feite om 5 voor 12, of je zou eigenlijk bijna kunnen zeggen 5 over 12 nog, te zeggen dat deze variant toch niet de voorkeursvariant van het land is. En dat heeft ervoor gezorgd dat er weliswaar wel door Curaçao is aangegeven dat zij willen werken aan een oplossing, dat ze dat willen doen in de vorm van zo'n afwikkelingsvariant. Daar kunnen wij op zich ook prima mee leven vanuit Nederland, maar we kennen de details daarvan totaal niet. Dus we weten helemaal niet hoe dat eruit komt te zien voor de pensioengerechtigden. We weten ook niet hoe het er vervolgens dus ook uit komt te zien voor de begroting van het land. En op dit moment wordt daar natuurlijk aan gewerkt om daar meer zicht in te krijgen. Als er daar duidelijkheid over is en als wij daar ook mee kunnen instemmen, kan Curaçao hetzelfde rentepercentage krijgen wat ook Sint Maarten krijgt, namelijk het laagste rentepercentage dat wij hebben aangeboden. Dat is de rente die wij zelf betalen met een kleine opslag, in totaal 3,4%. Maar zolang het nog niet duidelijk is, hebben wij met Curaçao nu een leenovereenkomst getekend waarin een hoger rentepercentage is opgenomen, namelijk 5,1%. En we hopen vooral dat we snel met Curaçao tot overeenstemming van die NIA-oplossing kunnen komen. Want zo snel als dat ook helder is, wordt het rentepercentage ook aangepast. Bij Sint Maarten is het zo dat zij door die late verandering van mening van Curaçao natuurlijk ook te maken kregen met het feit dat zij opnieuw moesten kijken naar de situatie rondom Enia. Zij hadden al ingestemd met de doorstartvariant. Zij hebben ook gezegd dat zij zich kunnen voorstellen dat die afwikkelvariant voor Enia, daar kunnen zij ook mee instemmen. Hebben ze ons ook laten weten. Maar ook voor hen geldt natuurlijk dat die verder moet worden uitgewerkt. Toch hebben wij ervoor gekozen en wel het lage rentepercentage te laten behouden. Omdat zij tot nu toe ook hadden ingestemd met een oplossing voor de NIA-problematiek.